Het is zomer 1886 als spoorwegbouwer Hendrik Sarolea in Maastricht het nieuws van de dag openslaat. In de rubriek correspondentie van de krant valt zijn oog op een geheimzinnige advertentie. Er staat: Sarolea, aan uw verzoek zal zoveel mogelijk voldaan worden. De mysterieuze boodschap heeft, weten we nu, te maken met de aanleg van een spoorlijn van Sittard naar Heerlen, jaren na de grens met Duitsland. Een bedrijf uit Dordrecht, eigenaar van een viertal mijnconcessies bij Heerlen, zoekt een ingenieur met ervaring in spoorwegbouw. Mogelijk heeft Sarolea in de onderhandelingen bedongen dat ook zijn naam moet verschijnen op de concessie. Met het verschijnen van de advertentie lijkt zijn verzoek ingewilligd. Wat maakte dat Sarolea zo belangrijk was voor de Limburgse spoorlijn? Voor het antwoord moeten we bijna 20 jaar terug in de tijd naar het binnenland van Sumatra. In 1868 ontdekt daar een Nederlandse mijningenieur, opgeleid door Van der Elst, een steenkolengebied. Maar om bij de kust te komen moet de steenkool over een hoge bergkam. Met de ossenkarren, waarmee de Indonesiërs doorgaans koffie vervoeren, is dat niet te doen. Daarom stuurt de Nederlandse regering de spoorwegingenieurs Kluizenaar en Sarolea naar Sumatra. Maar eenmaal in Indië krijgt het aanleg van de spoorweg op het dichtbevolkte Java prioriteit en gaat Sarolea daar aan het werk. In de jaren 1870 is steenkoolwinning, zowel in Indië als in Limburg, een zaak van nationaal belang geworden. Men wil niet afhankelijk zijn van buitenlandse leveranciers en daarom gaan Kluizenaar en Sarolea naar Indië. Maar het dikke rapport van Kluizenaar verdwijnt in een nog dikkere la. Voorlopig gebeurt er niets, ook in Limburg. In 1891 komt Sarolea met verlof naar Maastricht, naar het ouderlijk huis. Veel Indische gasten gebruiken een ziekteverlof voor een nieuwe stap in hun loopbaan. En Sarolea raakt betrokken bij de spoorwegplannen in Zuid-Limburg. Daar haalt hij ook weer de banden met Kluizenaar aan, die in 1890 de leiding heeft gekregen over het Nederlandse staatspoor. Sarolea, en natuurlijk ook Kluizenaar, brengen Indische ervaring in. In Indonesië hebben Kluizenaar en Sarolea gewerkt met de tachyometer, een snelmeter geschikt om een moeilijk terrein, het tracé van de spoorweg, op te meten. Daarna introduceert Sarolea deze techniek ook in Limburg en schittert die tachyometer zelfs op de grote koloniale tentoonstelling in Amsterdam. In 1891 dient Sarolea ook nog een reeks verzoeken in om steenkolen te ontginnen. En dat is het voorspel tot de oprichting in 1894 van de Maatschappij tot Exploitatie van Limburgse Steenkolenmijnen, beter bekend als de Oranjenassenmijnen. Met zowel Sarolea en Kluizenaar in die directie krijgt het bedrijf een Indisch aura. In 1896, een paar jaar later dus, rijdt zowel in Limburg als op Sumatra de eerste trein. Het lijkt wel of de plannen in Limburg een koloniaal project waren, ontwikkeling op zijn Indisch. Maar er zijn verschillen, grote en kleine. En al die verschillen zijn groter dan de overeenkomsten. Een klein verschil. Sarolea stookt hout in zijn Heerlens huis, een typisch Indisch gebruik. Het grote verschil zit in de opzet van de spoorlijnen. De spoorweg op Sumatra is een technisch hoogstandje, met op steile stukken een tandradbaan en volledig gefinancierd door de overheid. De lijn naar Heerlen is een stuk simpeler. Op tekeningen mag ze soms op een bergspoor lijken, maar dat is het toch echt niet. De Limburgse spoorlijn is opgezet voor regionaal verkeer. Eigenlijk is er geen rekening gehouden met de mijnindustrie die landelijk en in een ver buitenland haar steenkolen moet afzetten. Of het met de mijnbouw wat zal worden, is lang niet zeker en het spoor moet toch rendabel zijn. Ondanks de spoorlijnen is de komst van de steenkolenmijnen moeizaam op Sumatra en ook in Limburg, en wel vanwege de internationale concurrentie. Maar het kan verkeren, voor Indië wel te verstaan. Want aan het begin van de 21ste eeuw, wanneer het steenkooltijdperk in Europa inmiddels geschiedenis is, wordt Indonesië 's werelds grootste exporteur van kolen voor elektriciteitscentrales.